Nou, Elske, bij mij wil zeggen een thuiswedstrijd, hè? Ja, wel een beetje. Ik ben natuurlijk een woordpiekje. Ik ben geboren in Venworden en ik kwam een hoop in Dokkum. Dus het viel voor mij wel heel erg thuis, ja, dit. Nou, voor die, er was correct weer een week op de bühne, om het zo maar te zeggen, een hele jonge mem. Hoe viel dat nou? Ja, dat is natuurlijk alle clichés met weer. Het is natuurlijk fantastisch. En het mansje doet hartstikke goed. En ja, we genieten volop. We zijn er heel wies mee. Volgens mij straalt het nog meer dan als het van tevoren al eerst. Ja, dat zou best wel kunnen. Ja, ik ben gewoon heel gelukkig. En ik vind het superleuk. En het is echt een prachtig gezicht van het podium. En ja, het weer een hele mooie jongen. Ja, want de admiraliteitsdagen meer van Noord-Friesland is super belangrijk, hè? Ja, ik denk het ook, want als just hoeveel mensen hierop aankomen en hoe vol het leeft en hoe enthousiast de mensen binnen is, denk ik heel belangrijk voor deze regio. Want dat hier echt wel degelijk wat gebeurt, zeg maar. Hey, wat kunnen we in de toekomst van die verwachten? Want we zijn natuurlijk heel nieuwsgierig als er eens een keer nieuw materiaal komt. Want die prachtige noemers van die binnen alweer een periode. Ik ben nu bezig met mijn album en ik hoop na hier een single uit te brengen en begin van het jaar het album. Begin volgend jaar dan, zeg maar. Dus ja, dat is heel spannend. Ik heb er super volle zin in. Ik heb een hoop skreun, maar meestal maar ik een hoop zelf. En ik hier nou heel veel volle vrijheid om te matchen wat ik matchen wil. En ja, ik ben er ook wel heel blij mee. Dus ik hoop dat mensen het ook mooi vinden. Merk je dat het memberschap nou echt een orenlading in die scrollenlijn had? Dat het mij een oren-emoties kroost? Ik denk dat het sowieso die helemaal verhoort. En alles krijgt een orenlading. En ik het scrollen en het jongen. Ik ken net zoals dat ik echt specifiek voor hem in zo'n dan scroll. Maar ik speel je wel voor hem en dan krijg ik wel hele soort ideeën. Dus dat werkt wel heel inspirerend. Ja, absoluut. Nou, we zijn hartstikke blij dat ze even bij ons komen, Boers. Want we kunnen eigenlijk wel een beetje zeggen, u Elske, hè? Ah, dat vind ik wel lief. Ja, nou ja, ik zal nooit uit Friesland wijken. En deze regio zit toch heel erg in mijn hart. Dus en dat zal altijd zo blijven. Gelukkig. Dank u wel, Vanke. Alsjeblieft.